Het best beveilige zwannennest van Friesland leidt op dit stuit in het land van boer Johan Monkelbaan van Jonkerslaan. De boer had een grote bouwcamera pleetst omdat het zwannennest de laatste 4 jaar heel iets vernield is. Monkelbaan woe dat net nog eens mooi maatje en gie oer op een drastische maatregel. Vriendin die toen ging bij het nest waaien en ik ben wakker lelijk. Gewoon zitten direct erin in, maar ja, het is lang en als wij een zwaanbrier willen willen, dan is het natuurlijk onze aangelegenheid. En we vinden het heel triest dat mensen dit verstoren en vernielen. De fjouwerijen komen oers dan 2 weken uit. Zo lang bleef de bouwcamera staan. Monkelbaan had als boer en natuurman er een soort voor oer. Het is op een gegeven moment, ik zei, het werkplezier en de werkvreugde is voor u ik nummer 1. En dat ik erom in lang reed met de trekker en ik zie een zwaan met jonge pieken erbij. En die gaat door de sleet en ik reed met de trekker bedel. Dat je op mij een hartstikke goed gevoel en dat vind ik prachtig om te zien, dat jij bij mij werkt. Want zat op het boerdstiert, 5 jaar legsel met een traan. Dit jaar blijf ik zolang jij broedt bij jou staan.